Ik denk, volgens mij hebben wij 5 minuten staan te springen en te horsen in de kantine gisteravond bij Ones. Ja, mooie scenario is er gewoon niet, punt. Dit was het mooiste wat je aan kon bedenken. Ja, super. Ik ben eigenlijk ook wel een beetje toch een AZ-fan. Vooral de manier van spelen. Nou ja, ik ken Gert-Jan natuurlijk. Ik heb een paar jaar tegen hem mogen voetballen. Ja, en ik vind het een unieke trainer. Dus wat dat betreft, alle ingrediënten zijn aanwezig. De reacties op de lotting voor de tweede ronde van de KNVB-beker binnen duidelijk. Maar liefst 4 Friese voetbalclubs zitten er nog in. Maar bij het Cambuur Telstar lottet en SC Heerenveen de amateurs van Hollandia binnen de echte prijzen voor de snitserclubs, Ajax en AZ op eigen veld. En dus moet er voor alles regelen worden, want de beide besturen verwacht je duizenden taskogers. Nou, we hier al een lieds draaiboekje kleerlezen, maar dat moet nou natuurlijk gigantisch invuld worden. Ja, maar dat draaiboekje dat wie net een paar zetten, jocht of wel? Dat wie in eerste instantie net een paar zetten, nee. Dat zou ik eerst wel zeggen. Dus we moeten we nog wel even ervoor. Ik ben vanmorgen wel naar Heerenveen geweest. Ik heb even een gesprek gehad met Johan Hansma. En daarin, die jaar een stuk ervaring daarin. Dus over en weer gaan we het wat uitwisselen. Dus dat neem ik mee. Robert Veenster die komt hier over de weekend. Om ik dat ding te bespreken. Dus als het wiel al uitvangen is, dan hoor je het net wetter doen. Maar hoe mooi ik de lotting, sportief jongen binnen beide amateurploegen voor zelfs kommersleest in de topclubs. Ik denk, wij gaan gewoon druk zetten naar voren. We gaan gewoon een leuke wedstrijd van proberen te maken. En we gaan niet met z'n allen op 11 man of 10 man op een 16 meter hangen. Kunnen we ook niet, doen we ook niet. Dat heeft ook geen zin en dat is ook niet leuk. En je moet er gewoon een happening van maken. En dan moet je er ook een wedstrijd van maken. En dat gaan we ook doen. En dan maar kijken wat schip strandt. Als je eruit gaat, dan moet je maar tegen een goede ploeg. Hè? En dat je niet naar Hoensbroek moet of zo, tegen EHC of tegen Xerxes. Hè? Maar dit is natuurlijk het unieke om dan AZ te treffen. Kijk, en wij gaan onze huid zo duur mogelijk verkopen.